Wat is dit voor mannengroep? Ja, hetero. Ja. Geht helemaal goed. Ja, dit is een ramp. Zeker voor iemand die normaal zware vanilla rookt. Ik ben hier volle hoven, joh, op het bloemencorso. Het is nog heel betiert. En iedereen wordt in maquillage zetten, inclusief mezelf, maar dat doe ik natuurlijk zelf. De rest wordt al je dienen. En kom maar met z'n allen op de wijn. Bloemenkorzen. Ja, dus Wat zie je ze bij dan? dit is eigenlijk een beetje begonnen als grapje. En zagen ze toch een keer mij een berichtje stuurd op social media. En dat had ik een keer beld, toen ben ik een keer heen gegaan. En toen had ik uiteindelijk training doen, in de make-up. En zagen ze zelf het hier al je maken, en die kleden. En dus een hele prototype en werking gingen voordat we hier uiteindelijk op deze dag zal zien. Onze ontwerper die bedenkt wat. Ja, en dan heb je wat mensen nodig die even mee willen doen. Daar hebben we er zat van. Dus ik doe regelmatig mee eigenlijk elk jaar wel, als figurant. Ja, dit is weer een upgrade, hè, met 14 van die alle vergaden op zijn wagen staan. Maar dat mag ik ook niet te hard zeggen, want dan wordt die Vries wat boos. Ja. Dat zijn er al 17 nodig. Oh. Nou ja. Kijk, dus voor. ons aantal is groeiende. Maar wat heeft hij allemaal kunnen leren? Nou, heb je even? Oh. Ga ik even een gebaartje doen? Ja. Dat was er één, hè? En wat? Oh nee, zo. Dus echt wel goed geoefend. Ja, zeker. Ja, maar hij zit er bovenop hoor, die Vries. Ik voel hem, dat is ook wel lekker. jij mag al die putties. Ja, zeker. Omdat het nog groot onderbroek is. Nou, bier zo dan maar. Als je maar blijft zitten met je benen bij elkaar, dan komt het wel goed. En dat is niet apparaat? Nee, scheer je borst daar weg en dan komt er wat naar boven. Dat is ook niet wat, hè? Maar hoe voelt dit? Wat is de beleving? Nou, weet je eerlijk weten? Ja. Het is wel lichtelijk uit de comfortzone. Jawel, hè? Ja, dat zeg maar rustig. Het is niet zo'n stiekem een hobby of zo voor in het weekend. En die wil ik zeggen. Ben je verder wel gezond? Nee, dat is Juist zo maar af. Jullie hebben er nog wel wat voor moeten doen, hè? Wat scheren en zo allemaal. Ja, dat is niet fijn. Nee? Nee, je joked. Ja, want de benen zijn geschoren en de armen? Ja, en de borst staat eraf. Nee. Ja, en crème. Normaal heb ik hier dus een baas staan, dus die heb ik vannacht eraf geschoren. Nee. Ja. Dus ik denk, ja, dat is toch wel een klein beetje, proberen een beetje incognito op die wagen. Dan, Nou, ik heb niet geschoren, ik heb gewakst. Oh, Ja. doe maar. Gisteravond hebben ze nog bij mij wat eraf getrokken. Nee joh. Ja. En hoe was dat, die ervaring? Goed, pijnlijk. Vooral onder de oksels, dat is geen aanrader. Ik vind dat ze hier echt bal, maar dat ze dit gewoon door van een dij. Vind ik echt petje af, ja. Ja, en is het goed naar die aanwijzing, Luce? Ja, dat goed is wel, dat ze daar blik aan, ze zijn altijd bewezen en dat ze een beetje op laten houden dat ze gedragen maar te hek. Maar ik denk dat het al even goed komt. Ik had er een protte vertrouwen in, absoluut. de hele dag we zitten hier op te komen. We moeten nog wachten. Hij is zo. Hij is bij jou wel. Hij is Nog even eentje roken voordat het op de kar gaat? Zeker. Dan is het gebeurd. Even. Dat is gebeurd, ja. Dan moeten we even broodjes onder. Even een lekker haaltje van de sigaar. Ja. En hoe zit het met de dansmoves? Het gaat helemaal fijn. Ja? Ik heb de heupjes al bijna helemaal los. Wietse, iedereen is al klaar. Ja, Alleen het dood nog net? nee, maar dat komt omdat ik natuurlijk iedereen weer in de kleren hijsen moest. Oh ja. En in de pruik. En de laatste touch, finishing touch. Nou, ik ben er klaar. We hadden me red. Tussen 4. Nou. Nou, van start af. En hoe vindt het worden allemaal? Ja, ik vind het ziet er mooi uit. Ik maak het complete plaatje naar in begin. Ik had het zat er ook gewoon en ik had er net echt heel wat op let, denk ik.
Hoe gaat het? Nou, niet zo vlot zie je wel, of niet? Deze wagen met weg. Oké. De wagen heeft hydrauliek. Dus het wordt niet meer afgesleept. Oké. Ja. Maar hoe gaat het met jullie op de wagen? Ja, goed. Ja? Ja, als lachen is leuk. Ja, heb je het naar je zin? Ja, ik wel. Maar ik weet eigenlijk net hoe lang het wordt. Nee. Maar hoe gaat het? Ja, goed. Ja, leuk. Gezellig. Ja, hoe doorgaan de mannen het? Sorry? Hoe doorgaan de mannen het? Ja, ik ben tevreden. Als ze maar willen, dan gaat het om. Ja. Ja, Dat heeft ze wel. absoluut. Het straalt ervan af. Ja, joh, dat is prachtig dit. Het is echt zitten om te doen, hè. Ja? Ja. Je hebt er wel een nieuwe hobby bij? Ah, je moet niet gaan overdrijven de rest. Maar... Het gaat heerlijk. lieverd. Ja? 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 Ik vind het helemaal fijn. Heerlijk. Toch een Ik voel nieuwe me hobby. Zo heerlijk, Ja, ja. ja. Ik ga het niet 1 keer in de week doen, ik ga het alle dagen doen. En het publiek ook, hè? Ja, iedereen vindt het leuk. Ja? Ze vinden mij ook zo mooi. Ja. Joe, nog een keer, ja. Ja. Nou, nog een protte willen dan. Ik stel me wel van mij, ze komt best goed.